Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to a new adventure with Boyke. Vandaag gaan we lekker buiten koken. We gaan vandaag lekker Surinaams-Hindoestaans koken. We gaan lekker daal maken met baat natuurlijk en kalauji. En misschien een groente erbij. Even kijken hoeveel tijd we hebben, dan maken we ook snel even een groente bij. Zoals je weet hebben we een tijdje terug een chulha gekocht. En dat was, even kijken, 2 seizoenen geleden of zo, 2 jaar terug. En daarna heb ik er niet echt mee gedaan, maar ik dacht voor mezelf van, hey, het is al lange tijd dat ik niks meer gekookt heb op een chulha. Dus laten we daarmee gaan, laten we daarmee lekker aan de slag gaan. We gaan eventjes, ik heb brikettes gehaald. Die gaan we even openmaken. Je zal wel denken, nou, Boyke, waarom gebruik je nou eigenlijk brikettes? Want je gaat buiten koken, moet je niet hout gebruiken of moet je niet houtskool gebruiken? Dat kan allemaal, ja, dat is ook een optie. Maar als ik dus brikettes gebruik, ja, dan worden de potten of pannen wat ik erop ga zetten, worden niet zwart. Want dat moet je weer natuurlijk weer afpoetsen. Hè? Het zwarte wat er op je pot of pan komt te staan, die moet je weer schoonmaken. En daar heb ik niet zoveel zin in. Ja, het moet wel leuk blijven allemaal, vind ik. Het moet makkelijk zijn, moet leuk zijn. En niet dat je nog daarna, als je gebarbecued hebt, dat je de uren nog lang moet gaan poetsen. Hè, om je pan schoon te krijgen. Nou, dan is het plezier ervan af en dan ga je de tweede keer denken van, nou, hey, ik wil niet barbecuen, begrijp je? Dus vandaar. Dus vandaar dat ik het met briketten doe. Ja. Nou, we laten het vuur en lucht even zijn werk doen. Dat hij even goed aangestoken is. Hè, dat het goed ingewerkt is, het vuur. Dat het de kolen goed heet zijn. En dan gaan we weer verder. Ja, ja. We gaan dus daal maken. Daal is eigenlijk niks anders dan eigenlijk bonen. Ik ga daal maken van 3 verschillende bonensoorten. Of splitterwten, urdi en zwarte oogbonen ga ik gebruiken. Dus we gaan dus mixdaal maken. Daal is zeker geen soep. Heel veel mensen zeggen van nou, daal is echt een soep of zo. Nee, nee, nee. Dat is het zeker niet. Daal is gewoon een gerecht, ja, in het Hindoestaanse keuken. Wat ze wel doen is dan, daal, komt een westerling, die komt eraan en er wordt gezegd daal. Dan proberen ze dus eigenlijk een associatie te maken met, oké, wat komt er meest dichtbijzijnde dan? Wat lijkt het meest dichtbijzijnde? En dan denken ze, oh ja, een soep. Ja, maar het is geen soep, nee. Daal is gewoon een Hindoestaans gerecht, ja. Zo heb ik het geleerd. Ja, en het is niks van een soep of zo. Nee, dat is het zeker niet. Anders, als het soep zou zijn, had mijn moeder al lang al tegen me gezegd, Boyke, daal is een soep. Je gaat gewoon je daal eten. Maar dat werd nooit gezegd in Suriname. Nee, zeker niet. Dat je gewoon alleen daal eet. Nee, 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 nee. Het is altijd daalbaat. Snap je? Daalbaat. Dus rijst met daal, daalbaat. We gaan van alles. Ik heb zo'n bekertje genomen, zo'n maatbekertje. Van mijn rijstkoeker natuurlijk. Dus ik ga van alles een half kopje inzetten. Dus van evenredig. Dus een half kopje van de gele erwten. Splitgele erwten. Half kopje van de urdi. En de half kopje van de zwarte oogbonen ga ik inzetten. En dan zet ik allemaal in een pan. En dus die laat ik dan koken. En onderweg naar koken toe zet ik een paar teentjes knoflook in. En een ui. Dat het nog verder met knoflook en uien nog verder kookt. En ook zet ik een beetje zout om de smaak te bepalen. Ja. Nou, daar gaan we dan. Vandaag heb ik een beetje, ja, soms moet ik roeien met de riem die ik heb. Ja? Dus geen linkerhand, geen rechterhand. Geen andere hand of zo, maar gewoon zelf. Oh. Oké, nou. Half kopje van de gele. Ja. Half kopje van de urdi. Ja. Oh jee. En een
half kopje van de zwarte oogbonen. Ja. En dan ziet het ongeveer zoiets uit. Ja. Ja. Verder op een later tijdstip, op een latere stadium van het koken van de daal, doe ik nog poikep haji, dus Surinaamse spinazie, en okra in. Ja, om het lekker goed te binden. Ja, dat vind ik zelf heerlijk. Ja. En dan gaan we nu de daal even wassen. We gaan hem gewoon wassen net als rijst, 3 keer. En dan vullen met water. Ja, ik heb het eerste dadelijk uitgelezen natuurlijk, omdat er geen stenen of geen andere rommel in zit. Soms zitten er steentjes in en dan, ja, als je dat eet, als het tussen je tanden komt, nou ben ik echt niet blij, snap je? Dus ik heb hem uitgelezen en ik heb hem gewassen en ik heb een beetje water, nou niet een beetje. Ik heb flink wat water in gedaan in de daal, want het gaat zo meteen koken, het gaat verdampen, dus dan blijft er niet echt veel meer, dan blijft er een beetje over, ja. Misschien moet ik nog wat water dan bijvullen, want het moet niet echt, het moet ook geen dikke pap worden. Nee, het moet echt een beetje, ja, een beetje middel zijn. Ja, oké, nou we zijn een tijdje nu aan het koken. En zoals je kan zien, ja, het daal ziet er super goed uit. Kijk, als het hoort, kijk als ik ze hier ook doe. Ja. Ik heb het ui en knoflook gesneden en in een schoteltje gelegd. En nu gaan we even kijken hoe ver met de daal buiten is. Ik heb een lepeltje bij me. Gaan we even kijken. Ja. Nee. Die moet. Daar wachten we nog even op. En deze. Ja, die is al goed. Oké, nu is alleen wachten op het splitterten. Oké, ik had wat oker dan. Ja, nu dat het bijna gaar aan het worden is, ja, doe ik op het laatste half uur oker erin. Ja. En dan de laatste kwartier doen we ook de poikep haji, ofwel de Surinaamse spinazie erin, om het nog lekkerder te maken. Nou, ik heb hem even binnen gezet. Zo ziet hij eruit. Ziet u? Hij is goed dik. En hij ruikt ook heerlijk. Dus we gaan hem nu nog even op smaak brengen. Ja? Dus we gaan hem even schoonken. We gaan hem op smaak brengen met knoflook, uien, komijn. Ja? En dan met hete olie gaan we het even erin inzetten. Dus op smaak brengen. En dan is hij klaar. Dus volg mij. Ja. We zetten de pan erop. We gaan even wat olie bij doen. Beetje veel olie. De pan is aardig heet. Doe wat komijn bij. Ja. En dan doen we de uien erbij. Het vuurtje is lekker goed, dus hij kookt wel lekker. Ja. Even kijken, het is een beetje grazig aan het worden, ja. Dan doen we de knoflook bij. Echt mensen, het geur is echt heerlijk van de komijn, knoflook en uien. Heerlijk. Nou, dat ziet er echt lekker uit. Lekkere kaarhadal. Oké. Nou,
Zo ziet het eruit. En dan gaan we erin zetten. Hoort ie? Ja. En dat was dus het brengen van de daal op smaak. En nu kan alles naar binnen weer. Oké, nou, intussen ga ik nu ook de karela voorbereiden. Dit is een karela. Het is echt een typische Surinaamse groente. Ook wel sopropo genoemd in het Surinaams. Ja, karela in het Hindi en sopropo in het Surinaams. En ja, dit is het dan. Het is eigenlijk de bittermeloen, ja. Sommigen zeggen ook bitter komkommer. Ik weet niet of het echt zo is. Ik heb het wel gelezen hier in de hart, bitter komkommer. Maar het volgens mij, ja, heel vaak in het Engels is het eigenlijk bittermeloen. Dus vandaar. Dus ik noem het ook bittermeloen. Omdat ik heb het gezien hoe ze in Engeland noemen. Dus vandaar, ja. Dus we gaan lekker bittermeloen maken. Die gaan we vullen. Wat we gaan doen is, we gaan hem even wassen. En als er zand in zit, kan je gewoon met een borsteltje overheen. Dat alle borstel je gewoon de zand weg. Of spoel je het zand weg. Maar dit is gewoon schoon. Dus dit gaan we even wassen, spoelen. Ja. En dan gaan we hier een stukje afhalen. Hier gaan we een stukje afhalen. Gaan we in de midden snijden. Ja. Gaan we uithollen. En dan gaan we dat weer vullen met gehakt. Kippen gehakt. Ja. Oké, dan gaan we hem hier snijden. En dan gaan we hier snijden. Ja. En dan gaan we in de midden snijden. En het is nu is het hele kunst dan. Om hem even open te maken en eruit te lepelen. Ja. Dus, maar geen nood. Ik heb een lange lepel. Nou, hij is een beetje groot. Kijk. Even voorzichtig te werk gaan, mensen. Aha. Dan voel je met je vinger echt wat zacht en hard is. En dan kan je hem zo eruit halen. Ja. En ja, zo is hij dan. En nu zou je vragen van, hey Boyke, wat heb je deze mooie, hoe is het weer, bittermeloenen vandaan? Nou, die heb ik gewoon gehaald. Bij Onze Kas in Almere. Die heb ik gewoon gehaald bij Onze Kas in Almere heb ik die gewoon gehaald. Ja. En dat was eigen teelt van hun. Ja, in Almere, Onze Kas in Almere was dit gewoon eigen teelt. Dus het is lekker biologisch, lekker vers. Ja. Lekker van het Nederlandse bodem. En daardoor kan het goedkoper. Ja. Want zou dit van Suriname komen, zou dit iets van 14 euro of 16 euro per kilo zijn. En dit heb ik gewoon gehaald voor 8 euro per kilo. Nou, nu wordt hij dus lekker aan het stomen. En dan over een kwartiertje of wel 20 minuten zal hij wel klaar zijn met stomen. En dan kunnen we verder gaan. Ja.
Kijk eens aan. Is? Ja, jongens. Het is gewoon gaar. Kijk maar, ja. Ziet u? Het is gewoon gaar, ja. Kijk. Oké, nou het pan is al aardig op temperatuur. Wat ui erbij. Ja. Tomaten bij. Doe het gat erbij. Ik heb gekruid gehaald. Dus het is al voorgekruid. En dat zorgt ervoor dat het iets lekkere smaak geeft. Soms heb je niet echt veel kruiden nodig, gewoon de basiskruiden. En dan is het ook zo heerlijk met de basiskruiden. Oké, dan gaan we nu de sopropol gaan vullen. Ja. Je kan op twee manieren vullen natuurlijk. Je kan hem vanaf deze kant vullen of je kan hem ook hier binnen zetten. Even met een kleine lepeltje. Nou, zoals je kan zien gaat hij helemaal open. Wat we gaan doen is, we gaan hem binden. Binden op twee plekken. Ja, zo. En als we gaan eten, ja, dan halen we dat eraf. Oké. Nou, dat was het dan. En dan dit kan je weer terug. En dan kan je dat gebruiken voor iets anders. Om dat in te vullen. Nou, oké. Ja. Nou, we gaan maar even staan hoor. Want we gaan even niet zitten. Want het spat aan alle kanten. En oké.
De tweede. De derde. Die is het al gaar. En deze ook. Mensen, kijk, dit is het eindproduct van de Kalauji. Ofwel de gevulde even kijken, bittermeloen. Ja, het ziet er echt heel mooi uit. Ja. Dit is trouwens de eerste keer dat ik dit gemaakt heb. Dus ja. En ik moet zeggen dat het goed geslaagd is. Ja. En zometeen gaan we het scheppen met rijst en daal en kalauji. En dan met een beetje chutney erbij, amki chutney. Nou, volgens mij wordt het echt super smullen. Ja. En volgens mij moet ik ook heel veel gaan afvallen. Want al het lekkere eten, ja. Mensen, kijk, dit is het eindproduct. Ik heb rijst, urdi of een daal, mixdaal. Met oker en met poike bhaji. Kalauji, gevuld met kip gehakt. En hier heb ik dus amki chutney. Ja. Van Zu natuurlijk. En hier heb ik amki chutney van Zu. Ja, en dat gaan we nu eventjes even testen. Ja. Want ik wil weten hoe ik het zelf gekookt heb. Ik heb nog niet gegeten. Dus ja. Nou, aan de daal dus kan het niet liggen. Proost. Zo. Chulhake Khana is echt lekker. Absoluut. Dus echt koken uit het, in het buitenlucht is echt heerlijk. Ja. Nu een beetje chutney erbij van Su. Dit is amki chutney. Jongen. Echt. Wat een feest. Wat een feest. Echt. Nu met dit erbij, met de kalauji. Nou. Ik ben verliefd op mijn eigen eten. Je gaat niet met eten. Je gaat dit bewaren. Het is zo lekker, echt. Mensen, ik weet niet. Het is gewoon de Chulhake Khana. Het is het buitenlucht eten is zo lekker. Zo echt. Ik weet niet wat ik het... ik weet het niet. Het is gewoon te lekker. Het is gewoon echt lekker. Echt. Ik zal niet weten wat ik nog meer moet zeggen. Is gewoon perfect. Ja. Nou mensen, dan maar snel even eten hoor. Als jullie ooit een uitnodiging van mij krijgen en ik nodig je een keer uit om te eten, dan moet je zeggen, Boyke, ik wil die daal eten met die amki chutney en die kalauji is gewoon super lekker. Ik zou zeggen mensen, probeer het ook uit. Ja. Hoe je kalauji maakt met... sommige mensen maken hun kalauji gewoon vegetarisch, sommigen weer niet. Sommigen maken met kip gehakt, sommigen maken met sardine. Ik heb het met kip, sommigen maken ook met rund gehakt, sommigen maken met half om half. Dus iedereen maakt het op zijn eigen manier, maar ik vind dit het allerlekkerst. Ja. Maakt het uit hoe jij je kip gehakt of hoe jij je soepropel maakt gevuld. Laat het in de comments achter wat jij lekker vindt. En laat ook in de comments achter wat je ervan vond van het buiten koken. Ja. Nou mensen, don't forget. Het is gewoon echt lekker super. Het is gewoon super lekker. Don't forget. Like and subscribe. Until next time. Bye bye.